Don't walk away from me. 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 Don't walk away. Don't walk away from me. Don't walk away. Ja, twee duimen omhoog. Ik ben blij. Ja, ik ben al verder weg geweest dan ik ooit ben weg geweest met die rode. Ja, ik ben over mijn achtertuintje heen gegaan. Of er doorheen, laat ik maar zeggen. Jullie weten wel, de Oude Rijkswerf, Cape Holland, maar net hoe je hem noemen wilt. Ja, jullie zien het. Ik sta dus weer helemaal op het uiterste puntje. Zo wat. Ja, ik kom de boot altijd aan te meren. Ja, lieve vrienden, het is vandaag alweer reeds dinsdag. En ik zeg welkom weer bij een gloednieuwe vlog van Corine en de Wezenboel. Het is vandaag de 18e van de 4e 2023 en we leven om 11:55. Ik ga zo snel even met de hondjes uit, want ja, vanmiddag komt de booster. Ja, en ik ben de begintijd vergeten, maar de eindtijd zit nog in me. Ja, dat is tot vanavond ergens 17:30. Uitloop. Enkel begintijd ben ik vergeten. Maar ja, ik kan de hele middag thuis blijven, maar ik ga hier zo even mijn hondjes uitlaten. Ik plak wel een ding op mijn raam, want ik ben met het mij de dames uit. Ja, zo simpel als wat. Ik zie alles wel schitteren iedere keer, maar ja, de zon die schijnt en daar ben ik heel blij mee. En de lucht is blauw, dus daar ben ik ook heel blij mee. Geen wolkje te bespeuren, ik had het, jawel. Moet ik niet liggen, ik zie nou in een wolken drijven door mijn bovenraampje. Ja, dus het is wel licht bewolkt, laat me zeggen. En daar zit niks, daar dus wel. Want het zijn van die witte wolken, het zijn geen boze wolken, laat me zeggen. Komt niks uit, nee. En daar ben ik blij mee, het is mooi weer, enkel het is 9 graden. Het is niet warm te noemen. 9 graden zeg ik maar, de gevoelstemperaturen zijn 6, dus het is koud. Voor mij nog handschoenenwerk, ja. Of ik moet handen kunnen warmen in mijn handschoenen en ik zie iets leuks dat ik dat even snel kan filmen, maar dan is daarna weer de handschoenen aan, ja. Hé meisje? Ze ligt er zo lief, hè. Rijke, die ligt nou in de mand in plaats van op de bank, ook zo lief. Zo aandoenlijk. Dus ja, we gaan gewoon even lekker lopen. Misschien een klein stukje, dat ze toch even wat kunnen doen. Want ja, ik moet toch wel thuis zijn als dat ding komt, hè. Ja, zo. Kijken of er nog wat is. Nee, ik had iemand een WhatsApp-appje gestuurd, maar die heeft het nog steeds niet gezien. En dat was belangrijk. Nou ja. Oké. Angela is het terugtypen. Maar in ieder geval, ik ga met de meisjes de hart op. En dat zal ik Angela ook even zeggen. Dat is ook een schat van een vriendin. We hebben het over Facebook. Dat Facebook momenteel één dikke vieze puinhoop is. Je mag daar geen waarheden plaatsen. En daar baalt een heleboel mensen van. Wel leugens. Maar geen waarheden. Nee, we hebben niks aan leugens. We willen waarheden hebben. En geen leugens. Ja, toch? Nou ja, en over alles dan, hè? Je mag ook geen spreekwoorden meer zeggen. Je zegt wel eens van, nou, die zou je toch ook ophangen aan de hoogste boom? Dat is een spreekwoord. Mag je niet meer zeggen, word je op Facebook, word je 29 dagen geblokt, dus zeg maar een maand. Nou, of die zal je toch ook een schop onder zijn hol geven? Zeg je ook wel iets? Ja, toch?
mag ik Facebook niet meer zeggen. Nee. En zo zijn er meer van die achterlijke dingen. Dan denk je van, wat slaat het op? Ik had een, ik heb een vriendin die is tevens ook een, mijn medebeheerster. Die had die foto geplaatst met die gebreide onderbroek. Waar een slurfje langs van een olifant en die flappe oren. Wordt gezien als porno. Hebben ze een gaatje in hun hoofd daar bij Facebook of zoiets? Afschuwelijk, dat is, ja, ik, geen woorden voor. Ja, echt absurd. Maar oké, ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet van alles wat jullie doen. Ga je erop uit, dan ga je er lekker op uit, dan geniet je gewoon van dat heerlijke, prachtige, mooie, zonnige weer. Dat is gewoon fantastisch. En dan enkeltje, het is koud, kleed je wel goed aan. Als het bij jullie ook koud is. Kijk, jullie wonen misschien in het midden van het land, daar is het wat warmer dan degene die aan de kust wonen. Daar is het meestal wat kouder, ja. Dus ik zou zeggen, geniet ze en geniet een beetje met ons mee. Zo, lieve vrienden, ja, ja, hoe moet ik nou zeggen, dat bedrijf, Welzorg, die is al geweest. Ik had een andere booster al, ja. Hij staat nou even wel in de schuur. Ik heb er al op gereden en tot zover, ja, deed hij het aardig goed. En ja, ik heb nou geen balkje met streepjes, nee, ik heb... Het schildpadje is Soef de Haars en dan een boogje wat aangeeft groen en rood. Nou, hij was dus niet helemaal echt vol, dus ja, dan zet je hem toch helemaal aan de lader. Wel heb ik een ding waar je ziet hoe hard je rijdt. Nou ja, dat is niet hard, dat had ik verwacht, maar doet er niet toe. Maar het, wat er wel toe doet, is dat ik dus... Bij meren kan komen en in de schouder kan komen en door de donkere duinen heen kan rijden en bij de dieren kan komen, noem maar op. Ja, dat ik verder weg kan komen dan met dat rode ding aan de gang was. Helaas kon ik niet de rolstoel meegeven van die van mijn man is geweest. Want dan moet ik eerst even bellen van, nou, sowieso kan er nog een rolstoel staan. Zouden jullie die alstublieft op kunnen halen? En dan wordt er een afspraak gemaakt ervoor. Dat gaan we dus ook zo doen. En ik ben met een vlog bezig van donderdag 13 april. Daar was ik gisteravond mee bezig. Ik ben bijna klaar, tenminste bijna. Ik had het gedicht, moest ik nog verzinnen. Dat heb ik gedaan, dat zit er al in. Dat gaat natuurlijk over onze Mary, want Mary was de 13e jarig. Dus ja, dat zit erin. Een fotootje van Mary zit erin. En dan moet ik nog muziek er even onder zetten. En dan moet ik even switchen ertussen zetten. En dan moet ik hem renderen. En dan moet ik hem uploaden naar de computer. En dan moet ik hem uploaden naar YouTube toe. En inplannen voor morgen. Ja. Dus dan gaan we eerst mee verder. En als ik weer buiten heb staan dat ding. Want dan wil ik vanmiddag eventjes naar de Oude Rijkswerf. Om ook shorts te maken. Want ik heb een paar leuke dingen in mijn hoofd. En dat gaan we eerst dan doen. Want ik wil eerst weten, wat kent dit kring, weet je. Want ik noem dat kringen de enige beste scoopmobiel, CQ/booster. Is wel bij mij de Solo. Maar ja, dat wordt niet meer geleverd. En nou heb ik weer een Elite Sterling. Nou ja, daar ben ik ook niet zo heel tevreden over. Maar ik heb wel de nieuwere van de Elite Sterling. Voorheen, ik heb mijn eerste booster die ik via de WMO kreeg. Dat was ook een Elite Sterling, maar een oude model. En dat ding, daar zat geen vering in, die was zo stug als de neten. Nou ja, daar kon je niet vrolijk op rijden, niet vrolijk van worden, want ieder heuveltje, ieder kuiltje, nou, dan voel je hem wel. En je moet er vering in hebben, daar heb je een auto ook, weet je. Maar ja, we zullen het afwachten, we zullen het beleven, hoe en wat. Ja, toch? Meer kan ik niet doen.
zeg, nou ja, ik zeg, hij zei veel plezier ermee. Ik zeg, nou, ik zeg, laat wat hopen, hè. Ik zeg, want oh jee, ik zeg, als er weer wat is, ik zeg, dan bel ik weer, hoor. Ik zeg, ja, simpel. Daar zijn ze voor, toch? Ja. Maar oké, ik ga verder met die vlog. Want anders kom ik ook niet weg. Nee. En ik heb even een bakje koffie erbij. Dus helemaal weer toppie. Ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet van alles. En geniet gewoon weer een beetje met ons mee. Ja, lieve vrienden, ik heb mijn jas aan zoals jullie dat zien. Ik heb de booster uit de schuur gehaald. Die staat nu op het terras. Ik laat hem jullie even zien. Maar voor die tijd moet ik jullie even omdraaien. Dus dat gaan we eventjes doen. Zo. En dan zien jullie mij even ook nog. Ja, in de spiegel. Dag woefies waffies. Dag woefies waffies. Jij. Jullie zijn lief, hè? Oh, wat zijn jullie toch lief, hè? Ja. Maar oké, ik zal eerst even het scherm weer omdraaien. Ik zie tenminste ook veel. Ja, was ik vergeten. Maar we gaan even naar buiten. Ik heb wel al mijn regendek erop en mijn veiligheidshesje eromheen. En de Elite Plus. Ja, Sterling. Elite 2 is dit. De oude was dit ook helemaal recht toe af. Het is een zwarte dus, ja. Ja, nou, en dit, ja, het mandje is van plastic, dat is eigenlijk weer wat minder. En die zit ook niet echt stevig te noemen. Dus dat moet ook eigenlijk beter aangedraaid worden met die plastic. Wie weet kan ik dat eens een keer hopelijk vervangen tot een ijzeren. Dit is, als je op een helling staat, de rem moet je eerst die indrukken. Maar dat weet ik allemaal niet, dat moet je eens uitproberen. Voor de rest, ja, dit gaat allemaal weer heerlijk. Dat gaat achteruit en vooruit. Die kant is ook vooruit. Ja, en anders kan ik het zo doen. Heerlijk allemaal, ja. Enkel die spiegels wil ik ook weer vervangen voor mijn eigen spiegels. En ik moet dit nog even schoonmaken. Want dat is vies. Ja, voordat ik vertrek. Dat gaan we zo eerst even doen. Want anders dan zien we niks. Nee, dat moet wel. Ja. En ik hoop dat ik mijn spullen erop kwijt kan, hè. Ja. Maar dat zullen we allemaal wel beleven. Dat zien we wel. Dus, die tasjes die kunnen hier weer omheen. Hier heb ik ook nog een vakje. Maar ja, hij zei, daar leggen de meesten hun aansteker neer. Ik zei, wat moet ik met een aansteker als ik niet rook? Yeah. Maar in ieder geval, je kunt er ook wat anders neerleggen. Zoals een muntje voor een karretje. Nou ja, die gebruik ik ook niet. Nee, dat is mijn booster. Dus ja, en dit is dus de hendel om hem in het vrij te zetten als hij geduwd moet worden. Ja, hoe weet ik veel. Krijg ik ook zo niet eens niet gedaan. Nou, dat zien we wel eens. Een keer. Dus, nou, dat moet weer even vast. Dat doe ik ook zo meteen. Even met twee handen. Dus ja, dat dus. Ja. Noodwieltjes. Dus, nou, we zullen het beleven. We gaan er even mee weg. Zoals ik al zei. Enkel dat is, het waait nogal hard. Heel erg hard. Ik draai jullie weer even om. Oh, het is koud. Echt. Ik ben blij dat ik me goed aangekleed heb, maar ja, ik verkramp alsnog. Ik doe het even overnieuw en ik ga mijn sjaal wat beter om mijn nek doen. Want het, daardoor verkramp ik. En dan gaan we eventjes de hort op en ik neem niet mijn camera mee, maar even mijn telefoon. Ja, die gaat toch sowieso altijd mee. Ja toch? Dus en daar kan ik ook mee filmen. Dus het komt helemaal goed, lieve vrienden. Ik zou zeggen, geniet van alles met wat jullie doen, maar geniet ook een beetje met ons mee.
zien het? Ik sta dus weer helemaal op het uiterste puntje. Zo wat. Ja. Hier komt de boot altijd aan te meren. Dus ja, dat dus. En er komt alweer een boot aan. Komt recht aan op ons afgevaren, maar hij moet hem opgevaren. Dus ja, dat dus. Het is hier een rondje koud. Echt ook. Dus ik zie jullie straks nog weer ergens. Ik weet niet waar, hoe en zo. Oh, er komt ook een bootje aangevaren. Nou ja, we hebben hier al een keer eerder gereden. Dit is de Winkelstraat, tenminste dat heette de Winkelstraat, maar waar zijn de winkels, zeg maar. Een heleboel gesloopt en nu zijn ze weer bezig met, opbouw. En dit is de booster. Ja, dit is het dashboard van de booster. En daar is spiegel en daar is spiegel. Maar die zijn niet van mij. Nee, die zijn van de booster. Dus ja, dat dus. En sukt tegen de wanden op, tegen de muren op. En we gaan weer even door zo'n kijkgat ook kijken natuurlijk. Altijd even leuk, even grappig. Zo'n kijkgat. Ik heb het dichterbij. Ja, dat is één. En dan voor de kindertjes. Kijk, gaat voor de kindertjes. Voilà. Maar ja, we hebben ook nog een groot kijkgat hoor. Want we hebben hier nog een of andere pizzeria geval. Ja. Hé, duifie, zit je daar lekker? Hou duifie. Even kijken of ik inzoomen kan op mijn hou duifie. Even kijken, mijn lief slapen. Lieve. Echt lief. Nou ja, in ieder geval dat dus. Dus ja, en dan gaan we die kant op. Hier hebben we geen kijkgaten. Nou, hier heb ik vanmiddag even een short gemaakt. Even zien, ja, hiervan hebben we een short gemaakt. Ja, dat is de nieuwbouw wat hier dus komt. Ja. Nou ja, en dat is het, was het pand van, nou ja, de DK. Ja. Maar wij gaan weer die kant op en we gaan zien dat we zo meteen thuis komen. Dus ik zou zeggen, lieve vrienden, tot later. Ja, 2 duimen omhoog. Ben blij. Ja, ik ben al verder weg geweest dan ik ooit ben weg geweest met die rode. Ja. Ik ben over mijn achtertuintje heen gegaan, of er doorheen, laat ik maar zeggen. Jullie weten wel, de Oude Rijkswerf, Cape Holland, maar net hoe je hem noemen wilt. Langs de onderzeeër, overgestoken naar Land's End, het restaurant, waar je kan zitten, dineren en over zee heen kijken, dus waar de veerhaven van de Texelse boot is.
ben ik over de dijk zelf, dus langs het water, ben ik naar de eerste uitkijkpunt gereden. Ja, ik heb eerst wat heen en weer gereden trouwens hoor, want ik had al een short gemaakt, maar ik kon niet op internet. Mijn internet was verdwenen, dus ben ik nog weer teruggereden de stad in, ben ik... ja, ik ben even de naam kwijt. Jeetje. Van een telefoonwinkel, laat ik het zo maar even benoemen. Ik ben de naam even kwijt. Kan gebeuren, maakt niet uit. Vodafone, ha, daar ben ik naartoe gereden. Die heeft het weer gefixt. Ja, ik had het zelf ook kunnen doen. Maar ja, als je maar op dat moment daaraan denkt, hè, dan kan iedereen het doen. Telefoon resetten, oftewel uitdoen en opnieuw aandoen. Ja, doet hij het weer. Maar in ieder geval, toen weer terug, weer over Cape Holland. Toen ben ik dus wel overgestoken, de eerste keer dus niet, toen had ik daar rondgereden. Toen ben ik dus daar helemaal toegegaan, over de dijk, naar de eerste uitkijkpunt. Daar weer omhoog en weer naar beneden. Toen ben ik helemaal doorgereden naar Oudenhelder. Ben ik nog in een bepaalde straat geweest waar een vriendin van me woont. Maar die was er niet. Ben ik weer teruggegaan. Langs mijn liefhebbende broer en schoonzus van mij ook. Daar zag ik geen kop in huis. Toen ben ik naar de Postbrug gegaan, daar de stad in. Toen kwam ik op de Beatrixstraat en toen waren er allemaal toeters en bellen. Oftewel, politieauto's, er was diefstal geweest en lachen. Diefstal van een zakje chips en mishandeling. Een klein bloedneusje. Oh godje, wat word je dan mishandeld? Dan komen er twee politieauto's, hè. Oh, wat slaat het op? Ja, maar de zwaarste criminelen die blijven rondlopen in zo'n klein crimineeltje, ja. Ik weet het even niet hoor. Ik denk, nou, het zal wel weer. Een zakje chips, diefstal bij... niet bij de DA, maar bij het Kruisvat. Nou ja, het gaat nergens om. Maar in ieder geval, dus daar even op onthoud. Ik zou toen gaan kijken achter die schotten bij de visboer Boon. Nou, er valt daar helemaal niks meer te zien. Ja, die schotten wel, maar je kan niks erdoor of wat dan ook. Je kan niks zien wat daar gebeurt. Dus ja, dat is afwachten. Ik kan het wel gaan filmen, maar wat heb ik te filmen? Een paar schotten die hier en daar bekladderd zijn. Vind ik niet nodig, nee. Dus ja, dan moeten ze eerst het anders er maar zien te versieren. Dat het wel te filmen, het filmen waard is, maar dit niet. Dus ja, en het is ook roetje koud. Maar in ieder geval, al met al, ik heb meer gereden dan met die rode. Heb gekund en ik heb hem nou niet aan de lader gezet. Ik denk, ik kijk morgenmiddag weer als Erwin is geweest, kijk ik wel weer. En ik moet ook nog wat voor Mary halen, dus ja, dat gaan we dan ook morgen gelijk even doen. En dan zien we wel hoe waar het Schipstrand. Ik blijf gewoon eerst, ik heb het Mary ook gezegd, ik blijf eerst in mijn eigen omgeving. Moet ik het al belopen dat ik, dat ik het lopend af kan met mijn stok en dat de booster dan thuis wordt gebracht, ja. Weet anders ook niet, weet je, maar in ieder geval, we komen dan gewoon wel weer thuis. En ben ik verder weg, ja, bij Mary kan ik ook wel thuis komen, want dan kan ik hem bij haar aan de acculade zetten en dan is het ook weer, zit hij ook weer vol. Maar ik denk, ik ga eerst hier in mijn eigen omgeving uitproberen wat ik kan. Het enigste nadeel is dat het mandje van plastic is. Maar maakt ook niet uit, hij is afneembaar, prima. Maar ik neem nooit een mandje mee er naartoe, want die hele booster gaat mee. Ja, dus dat ik een los afneembaar mandje. Ja, voor in de winkel. Ik zeg, welke winkel? Ik ga, als ik naar een winkel ga, gaat de booster ook de winkel in. Net zo goed.
Oh, ja, nou ja. Er zit in ieder geval een mandje aan, die is afneembaar en die is plastic. Maar ik ga dat ding, nou, dat ding is goed, dus ik kan hem ook op gaan tuigen. Nou ja, dat, misschien dat ik dat morgenmiddag eerst doe. Ja, dan zet ik hem in huis en dan ga ik daarmee aan de gang en dan zien we wel. Ja, hij is goed. Enkel de tool die had wel wat, nog wat zachter gemogen. Nou, daarvoor ga ik naar Action en dan haal ik zo'n gelkussen. Ja. Ja. Nee, dan krijg je lekker niet. Je mag geen plastic eten. Nee, ik ben je gewoon even aan het pesten. Mag dat? Ja. Zeg ik wel. Maar oké, lieve vrienden. Ik heb de soeppanel al opstaan. Ik ga zo meteen een hapje eten en de televisie aan doen. Ik moet een vlog in elkaar zetten. Dus ik heb een hoop te doen nog. Ik zou zeggen, geniet van jullie avond. Mochten jullie ook laat zijn met eten, smakelijk eten en bon appétit. Hebben jullie het al op? Nou, mag er dan wel bekomen. En ja, fijne, liefdevolle avond gewenst. Tot later. Zo, lieve vrienden. Ja, daar zijn we weer. Om van jullie weer een afscheid te nemen voor korte duur. Want wij gaan naar bedje toe. Hè, meisjes? Ja, hè? Ja, hè? We gaan naar bedje toe, hè? Ja, lekker slapen. Ja, echt waar. Hm? Een slaapje doen, hè, Elwin. Toch, Rijka? Ja, hè. Lekker slaapje doen, lekker een bedje toe. Hé, zo nog even voor de laatste plaats hebben we nog de tuin in. Hé, ja, dat doen we altijd even. Even de tuin nog in, de laatste druppeltjes eruit, voordat we gaan slapen. Hoe laat leven we? Wat doe ik nou? Pak ik weer wat? Oh. Het is namelijk 0:23, oftewel bijna 12:30. Dus ik ben weer lekker op tijd. Ik ben lekker bezig wat dat er gaat. Dus ja, dat dus. Dus ik zou zeggen, lieve vrienden, ook jullie allemaal, welterusten, slaap lekker met mooie dromen. Uiteraard weer gezond uit je bed zien te komen. En jullie weten het, God houdt over ons allemaal de wacht. Dus ik zeg, tot aan de andere kant van de nacht. Doei! Thank you.